Wij, Stichting Beelds Eigenen, de inwoners van de gemeente Het Bilt en de Bilkerts omverens, constateren dat het Bilts geen Fries is, geen Nederlands, maar een mengtaal met een eigen idioom en een woordenskat. Op het Bilt beleven wij het Bilts als een volwaardige taal. Onze gemeente gaat aan het eind van het jaar op in de gemeente Waardhoeken. Fusies binnen zelden goed voor kleine talen. Om het Bilts goed te beschermen is door onze gemeente en de provincie Friesland dan de minister vroegen om het Bilts de status van officieel erkende taal te geven. Dit verzoek is naar ons mening onterecht afgewezen. Wij vragen daarom de Tweede Kamer als hoogste politieke orgaan om zelfs nog eens goed naar het Bilts te kijken, los van voorspelbare adviezen. Ons verzoek aan jou is: erken ons taal. Ik vind het belangrijk dat wij als Bilkerts ons gevoelens doorgeven aan de Tweede Kamer. En de Tweede Kamer bewegen kunnen om plastiek zien besluit nog een keer te heroverwegen. Dat vind ik het belangrijkste. In februari zullen we met een delegatie in Den Haag om deze petitie aan te bieden. En Lutz Jacobi, die als vertegenwoordiger, Friese vertegenwoordiger in de politiek, zullen ons daarbij ondersteunen. Je wil het de mensen zo makkelijk mogelijk maken om te ondertekenen? Ja, zo dichtbij mogelijk. Via de website, via hier in de bibliotheek. De mensen kunnen door het hele beeld heen de formulieren inleveren. En ik hoop dat ze ook op Facebook en Instagram en al die dingen de petitie delen. En zoveel mogelijk mensen oproepen om deze petitie ook te tekenen. Voor mij is het een taal, want ik heb nog nooit wat anders praat als Bilts. Dus, en die kinderen van ons die praten ook Bilts. Dus zo worden ze ook opgevoed. Wij praten alleen maar Bilts. Anders kennen wij niet. Je hele leven lang al? Al 75 jaar. En ik, Drogjoen, of de volgende generatie? Die praat ook Bilts. Ja. Wij kennen niet anders, echt niet. Dan wil die stichting het Bilts Eigenen, die komt bij een petitie onder de Tweede Kamer. Van de Tweede Kamer, zeg er nog eens naar, erken uw taal, want het is een taal. Wat vind je daarvan? Nou, dat vind ik alleen maar goed. Zet ik mijn handtekening onder. Maar die actie van die taalstatus, daar steen je achter? 100%. Dus jullie zullen jouw handtekening zetten? Wij gaan erop los. Nou, het is natuurlijk een dialect. Dat kunnen we niet onderuit. Maar we willen graag wel dat het een taal worden komt. Ja, maar ik denk niet dat ze dat redden. Maar het zou wel mooi wezen. Maar hij moet wel bestaan blijven, vind ik. Ja. Plasterk had dat eindvlinier in een brief geschreven. Van volgens mij is het een dialect. Ja. Nou, wil de stichting Bilds Eigenen, die lid er net bij zitten. Die komt mijn petitie naar de Tweede Kamer. Zet jouw handtekening eronder? Ja, dat zou wel doen. Ja, we moeten proberen om het te leren. Maar ja, nogmaals, ik denk dat het heel moeilijk wordt. Maar laat ze het proberen.